Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Gistermiddag vond een schietpartij plaats tussen overvallers en politie. Dat gebeurde na een gewapende overval op een nummerkantoor in Julianadorp. De politie was snel ter plaatse en er vond een achtervolging plaats in de wijk Julianadorp. Daarbij werd door de overvallers op de politie geschoten. De politie schoot terug en wist tenminste één van de overvallers te raken. Deze raakte gewond ter hoogte van de dwarsweg. Uiteindelijk wist de politie de Venezolaanse overvallers op te pakken. Daarbij werden verder de wapens en de buit van de overval in beslag genomen. Het ging in totaal om 3 Venezolaanse overvallers. In Nederland heeft de Hoge Raad het cassatieberoep van voormalig statenlid Americo Today verworpen. Hij was zowel in eerste aanleg als in hoger beroep veroordeeld voor het schenden van ambtsgeheim. Hij was zowel in eerste aanleg als in hoger beroep veroordeeld voor het schenden van het ambtsgeheim. Hij had een boete opgelegd gekregen van 1400 gulden. Het gaat allemaal om het feit dat Today in september 2014 als lid van de vaste commissie van Financiën een vertrouwelijke informatie van een vergadering had opgenomen dat later op de radio te horen was. Zowel het gerecht als het hof achter voldoende bewezen dat Today opzettelijk zijn geheimhoudingsplicht heeft geschonden. Gisteren heeft de politie een officiële optocht gehouden door de straten van Otrobanda en kregen ze speeches te horen van onder meer korpschef Mauricio Sambo en minister van Justitie Quincy Girigori. Dat allemaal in het kader van de viering van de Dag van de Politie. Er waren politieagenten uit Bonaire, Aruba, Sint Maarten en Nederland aanwezig om samen met het Curaçaose korps deze dag te vieren. Statenlid Merlin Moses heeft gisteren gezegd niet te kunnen begrijpen waarom minister-president Eugène Ruggenaat naar het buitenland gaat om deel te nemen aan milieuconferenties, terwijl er op Curaçao nog heel veel werk te verrichten is. Op Curaçao blijven we onze wateren vervuilen in het Rif en hakken ook nog veel mangroven om. Ze wil weten waarom Ruggenaat wel naar het buitenland gaat om daar aandacht aan te besteden, maar niet op Curaçao. De grens tussen Venezuela en Curaçao is al geruime tijd gesloten. Toch vinden er volgens de Curaçaose regering op dit moment op koninkrijksniveau besprekingen plaats over de invoering van een tijdelijke visumplicht voor Venezolanen. Deze tijdelijke maatregel zou nodig zijn om een eventuele grote instroom van Venezolanen na de opening van de grens te reguleren. Er is nog steeds sprake van een ernstige situatie in Venezuela en van veel mensen die willen vertrekken. Daarom is dit een reëel risico, zo maakte de Curaçaose regering gisteren bekend. Er is nog steeds sprake van een ernstige situatie in Venezuela en een grote groep mensen wil vertrekken. Daarom is een grote instroom een reëel risico, zo maakte de regering gisteren bekend. De huidige bankcoach van de San Francisco Giants, Hensley Meulens, wordt mogelijk de nieuwe manager van het team. Dat meldt het Amerikaanse Bleacher Report. De functie is momenteel vakant en deze week zou het eerste gesprek gepland staan tussen de directie van de Giants en Hensley Meulens. Het instorten van een brug in Taiwan heeft uiteindelijk aan 5 mensen het leven gekost. Dat heeft de Taiwanese alarmcentrale verklaard. De slachtoffers zijn Indonesiërs en mensen uit de Filipijnen die op de schepen werkten waar de brug op terecht kwam. De lichamen van alle slachtoffers zijn inmiddels geborgen. Het incident vond deze week plaats in het dorp Nanfangao. De oeververbinding begaf het op het moment dat er een tankwagen overreed. De oorzaak van het instorten is nog onbekend. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.